In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met een bericht dat er meer tijd nodig is voor een advies over Campo Alegre. Het gaat natuurlijk over het feit dat eind vorig jaar de regering Campo Alegre heeft aangeschaft. Nu is er een commissie die de regering moet adviseren over wat te doen met dat kamp. Nog steeds bezig om te komen tot een definitief advies. Dat legde premier Kilmar Pik-Pisas gisteren uit in het parlement. Volgens hem wordt er gewerkt aan een haalbaarheidsstudie met aandacht voor de gevolgen voor samenleving, gezondheid en veiligheid als het openluchtbordeel weer wordt geopend. Het kamp is door de regering gekocht voor ruim 8 miljoen. Er is nog 2 miljoen over voor investeringen, maar eerst moet dat advies worden afgewacht, aldus Pisas. Korting op aanschaf huurwoningen. Dat is een punt waar al lang over gesproken wordt. Als mensen een woning hebben of in een woning wonen van FKP, Fondation Casse Populaire, en vaak dat al doen voor hele lange tijd, tientallen jaren, dan moet er een mogelijkheid bestaan dat ze die huurwoning kunnen aanschaffen. En minister Charles Cooper van Verkeer en Vervoer en Ruimtelijke Planning zei gisteren dat er een mogelijkheid is dat ministers daarvoor een korting geven. Korting tussen de 3.500 en 10.000 gulden. Daarvoor is een wetswijziging nodig en die ligt bij de Raad van Advies. Maar de bedoeling is dat de regering, dat de ministers in de toekomst mensen een beetje meer kunnen helpen als ze daadwerkelijk willen overgaan tot het kopen van zo'n huurwoning. Nog steeds geen categorie 1. Het gaat nog steeds over minister Charles Cooper van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning. Die sprak gisteren in het parlement over de categorie 1 kwalificatie voor onze luchthaven. De Curaçaose burgerluchtvaartsector worstelt nog steeds met cruciale obstakels op weg naar het herwinnen van die FEE categorie 1. Vooral de begroting en de personeelsbezetting van de Curaçaose Burgerluchtvaartautoriteit blijft een groot struikelblok in het succesvol doorlopen van een nieuwe audit. Het is al meer dan 10 jaar, volgens mij al meer dan 13 jaar, dat we uit categorie 1 zijn gehaald. En het is nog steeds niet helemaal rond, maar de minister zegt dat er aan wordt gewerkt. Belangrijk is dat de veiligheidsnormen in de luchtvaartsector worden verbeterd en gehandhaafd. Het parlement praat over maandverband. Dat is niet een onderwerp dat je dagelijks hoort in het parlement, maar het gaat over het aanbieden van maandverband op scholen. Volgens de minister van Onderwijs, Sitré van Heijdorn, is dat niet een eerste verantwoordelijkheid van de scholen, maar moeten mensen zelf hun verantwoordelijkheid daarbij nemen. Aan de andere kant zijn er parlementariërs die zeggen dat ja, het is een sociale kwestie en soms ook een financiële kwestie. En we moeten er alles aan doen om te voorkomen dat meisjes niet naar school gaan omdat ze geen geld hebben voor dergelijke middelen. De minister is er nog niet van overtuigd en er wordt nog over gesproken over de noodzaak van het aanbieden van maandverband op scholen. Veel interesse voor opleiding tot militair. Goed nieuws, meer dan 300 jongens en meisjes hebben zich aangemeld omdat ze Curaçao's militair willen worden. De afgelopen weken was er een selectieprocedure en die begon met een test om te kijken of de jongens en meisjes in goede conditie zijn. Daarmee zijn veel mensen afgevallen. Het gaat nu nog maar om 35 kandidaten die de sporttest positief hebben afgerond. Binnenkort starten zij aan een nieuwe ronde en dan krijgen uiteindelijk de 25 beste kandidaten de mogelijkheid om in augustus aan de opleiding tot militair van Curaçao te beginnen. Richelon Lac na 5 maanden opgepakt. Dat is een bericht dat de politie gisteravond bekend maakte. Ze gaven aan dat kort daarvoor, dus dinsdagavond, Richelon Lac was opgepakt. Daar werd 5 maanden naar gezocht in verband met wapenbezit, munitiebezit, maar ook met een onderzoek naar wat hij met dat wapen zou hebben gedaan. Meerdere keren zijn er foto's van hem verspreid, maar uiteindelijk kon hij worden aangehouden dicht bij een voetbalveld in de wijk Marchena. En de politie liet ook weten dat ze in de afgelopen maanden een paar keer heel dicht bij een arrestatie van Lac waren, maar nu is het dus gelukt. En dan Frans Richardson, opnieuw veroordeeld. Een opmerkelijk verhaal uit Sint Maarten, want de voormalige statenlid Frans Richardson van de USP is woensdag veroordeeld is woensdag in het hoger beroep opnieuw veroordeeld.
Hij heeft een gevangenisstraf gekregen en een verkiezingsverbod. En zijn veroordeling is verhoogd naar 20 maanden. Hij kreeg in eerste aanleg 12 maanden gevangenisstraf, nu 20. En de periode dat hij zich niet verkiesbaar mag stellen is verhoogd van 3 tot 5. Het heeft allemaal te maken met corruptie, maar het is opmerkelijk omdat 2 jaar geleden in 2022 dezelfde Frans Richardson ook in hoger beroep een verhoging kreeg naar 20 maanden gevangenisstraf. En een periode van 5 jaar dat hij zich niet verkiesbaar mag stellen. En ook dat had te maken met corruptie en fraude. Dus Richardson is nu 2 keer in hoger beroep voor verschillende zaken veroordeeld. We gaan even over naar de break en zijn zo terug met meer nieuws. Bom menina Heavy Max Concrete. De nos flete, nos tem pump truck, incluyendo botón mixer, mejor conocido como PUMI. Es único na nación. Por el año 2016, nos tiene planta de bloque más grande de Kosovo, un Hess 1500. La planta aquí nos puede producir todo tipo de bloque y clenco na diferente color y forma. We beginnen bij Bonaire, want daar is door Fundación Maria Dal enthousiast gereageerd op de nieuwe Air Ambulance. Er vond eerder deze week een korte ceremonie plaats op Flamingo Luchthaven. En daarbij liet de directeur van Fundación Maria Dal, Giovanni Frans, weten dat hij blij is met de nieuwe samenwerking. We zijn blij hiermee, want SARPA is een betrouwbare partner gebleken en samen met hen kunnen we nog een betere service bieden. Volgens SARPA zelf leveren ze een betekenisvolle toevoeging aan de bestaande dienstverlening. Er zijn twee verschillende toestellen van SARPA die op die manier patiënten kunnen vervoeren door de lucht. Er zijn nog wel vraagtekens, omdat volgens sommige mensen niet duidelijk is dat de Colombiaanse maatschappij zoals SARPA tussen de eilanden van de voormalige Antillen kan vliegen, maar volgens Maria Dal is daar geen probleem bij. Dan gaan we naar Amerika, want Donald Trump heeft de republikeinse voorverkiezingen in New Hampshire gewonnen. Maar zijn enige tegenstrever van formaat, Nikki Haley, geeft niet op. Trump heeft zoals gezegd gewonnen in New Hampshire, maar volgens Nikki Haley is er nog kans dat ze ook verder kan gaan met de nominatie voor de Republikeinse partij. Niettemin wijst alles erop dat Donald Trump opnieuw presidentskandidaat voor de Republikeinse partij zal worden. Niettemin was de voorsprong van Trump op Haley kleiner dan verwacht. Haley had in New Hampshire haar beste kans om Trump in de verdediging te dwingen en dat is niet gelukt, maar ze is niet van plan om op te geven. Zo zegt ze zelf in dit fragment van Nikki Haley, de niet zo heel bekende tegenstrever van Donald Trump. En dan gaat het natuurlijk om de tegenstrever voor de nominatie binnen de Republikeinse partij. Volgens Trump moet Haley het echter opgeven, want anders moet hij te veel geld verspillen om haar te verslaan. En dat geld geeft hij liever uit om Biden te verslaan, aldus Donald Trump. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. Ik ben blij dat u kijkt. Morgen zijn we er weer. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.